In Twieselig-Heide wie zaterdag van alles te doen op de eerste editie van het Heidefestival. Eén keer in 2 jaar hebben we 4 dagen het dwarsfeest. En dit is eigenlijk het laatste dwarsfeest wat we in tussenlezende jaren organiseren. Ja, en wat wil je hem de krank mee bereiken? Iets organiseren voor de mensen uit de heide en omkreten. En wat zijn de reacties tot nu toe? Positief, zeer positief. Dus ik kan het zien. Een paar oldtimers, hopen voor mij een beetje mooi waar en dan wat meer bezoekers. En dan zien we zien, Westkerpstraat. En wat is er al hier te doen? Springkasters voor de jeugd, oldtimers, hapje en snapje. De merken achter de oldtimers zitten nog een grote merken. Waar we nog hoe heen gaan. Dus voor jong en oud. Ik heb hier een 1955 Corvette staan, een Roadster. Dat wil zeggen dus topless, zonder dak. En wat vindt u ervan dat ze hier dit festival georganiseerd hebben? Nou, ik vind het een bijzonder leuk initiatief. En daarom ben ik er ook eventjes vanuit Midden-Groningen naartoe gekomen. En wat is het meest bijzondere aan uw auto? Nou, deze is eigenlijk maar 1 jaar gebouwd. Want de Corvette kwam in 53 met een 6-cilinder. En in 55 kwam die met de 8-cilinder. En in 56 had je weer een ander model. Dus eigenlijk maar 1 jaar gebouwd. Dus dat is wat mij aantrekt aan deze auto. Het Heidefestival moet weer wat reuring en beleving brengen in Twieselig-Heide, zo vindt de organisatie. En dat is aardig slagen. Daarom lijkt het erop dat het evenement wel weer rondkomen zal. Ik denk dat het omste buiten één dag dwarsfeest en dat hier daarna weer 4 dagen feest. Dat is het doel. Zo weet ik, had in het verleden altijd best en ja, dat proberen we toch wel een beetje voor te zetten. En wat is nou het absolute hechtepuntje? Ik denk vanwege de artiesten uit die lagingen. Ja. Belooft een feestelijke dag te worden. Dat hopen we wel, ja. Daar hebben we het bij voor dingen.